welkom. Het is tegenhaast net eens 8 uur. Maar het is zo dat er onder al mensen staan die niet meer naar binnen kennen. En waarvoor zullen we dan niet al langer wachten. Want dat alles Bob is straks, want ik die deelnemers die nog beneden ben, die zullen aan het eind van de jongen ik Bob me werden kennen, dan zullen het ongeveer een 250, 260 op een seel werden. En dan is het vol genoeg. Vandaar dat we dit hier en zitplakken en steenplakken hebben. We moeten maar eens zien hoe dat voldoet. Door dit hier wat oors hier. Ik hoop dat we een prachtige jong krijgen. Meer dan 120 artiesten. Van de 12 verschillende provincies. Nou, in welke waar ken dat? Ja, dat ken je Reduzen, Idaat en Vriends. Even een paar meedelingen. Tijdens het optreden in de tap sluiten. We kunnen dus bij de tap geen bier of oordrinken krijgen. Er is in het schoft een verlatting. En dat is zo dat er uiteindelijk 5 stal prijzen binnen. 50 euro, 40 euro, 30 euro, 20 euro en 10 euro. Er is maar een kwartskoft, een kwartierskoft en net langer. Dan gaan we verder. Verder in de aanpraten dat tot 12 worden jong hier op een bobbenseel net rook worden mooi. Als men vat over roken wil, dan moet men als naar onder of naar boeken gaan. Maar je net op de bobbenseel, dus dat is aanpraten met Jeroen. En met de merkencommissie. Dan ook nog het woordje aan Monte. Monte Huizinga zal de zaak omgepraten. Nou, die kent dat wel. We hebben je wel eens vaker gehad. Je hebt hem mooi maken als regisseur van Roto. Je hebt mooi maken met Dobbert van hem Dwart. Dat ik zou zeggen, Monte, ik zou zeggen, ik wil graag die het budget. Monte. Herzlichen Dank, Herr Volessen. Guten Abend, meine Damen und Herren. Bonsoir, people, and good afternoon, ladies and gentlemen. I can see you're a wee bit surprised, and I'm sure you got some questions as to my appearance here later. Akamici amore, akamaci mito amore, akamoci kiri, sì, capito, akamoci mi, la grande muziekfestival. Goeiemorgen Reduzen! Ja, je hebt wel dan, ja, ik praat even over de grens, maar La Grande Muziekfestival. Dus het is internationaal. Ja, dus daarom, als je buitenlanders werden zo'n, nou ja, ik denk dan praat ik even een woordje over de grens. Maar ik denk dat meester Reduusters binnen, want wij horen het ik een beetje nationaal, jong. Ja, de stritten. Die verzint worden 12 provincies. Dus wij blouwen dus mooi in Nederland. Ik weet net dat je een programma krijgen of net. Als dat net zo is ik hier en dan net slim. Want je zorgt het vanzelf wel. Nou, ik heb aangegeven best en ik moet je vertellen het debat van alles. We hebben playback, er wordt live zo'n, er is live muziek. Er wordt muziek imiteerd op een hele leuke manier. Dus er is van alles wat. Wat wij, ik nog net jongen heb aanzien, dat is de creaties. Want ze hebben natuurlijk jong ik horen kleren hoor. Maar even wachtje meestal. Momentje, het wordt net lang. Momentje. Nou, zo. Ik heb er niet nog een knoop. Wat groot, hè? Had laan door het wasje weven. Nou, zo. Hij is wat groot uitvallen. Nou is het zo. Ik weet, ja, dat mag toch even zeggen, man. Dat weet je mee. Uit algemeen op het eind van zijn jong, of in de nacht, ben de vrouwen wat verstandiger als de mannen. Die willen vaak wat te lang plakken. Ik had er zelfs, Pieter genoeg, ik lees van. Als er nou iemand is die net naar huis wil, iemand voor school. Nou, ik zou zeggen, dan komen we maar bij me in. Nee, ik heb plak zat. Ja, ik doe dat knoopje trouwens weer los, want het is me niks. Moment.
Dit is verrekte hiet. Dat is jou niks, mensen. Wij gaan los. Wij gaan los. Van Essen had het al zijn, meen ik, 120 mensen dit jaar. Van trogredusters, voorredusters. Hier je wat zijn te zullen. En als ik nog zag en ik zo erachter in de cel zit het al in een bomvol. En ik heb je 4 weer binnen. Dat is ik op het tredje niet alleen. En ik moet eerlijk zeggen. Dat laat je bij mij reduceren. En ik ben heel blij dat je bent. En ik zou zeggen bij mij los. Wat hebben wij trouwens verrekte mooi waan. Het juiste weer fantastisch. Ik heb vanmiddag even op Laanwest koeken. Nou, het wie gewoon een aardigheid. Ik denk dat je dat wetter ik wel op een bullig hebben. Want het weer verrekte hiet. Want ja, wees nou eerlijk. Wat is dit nou voor simmer? Het weer toch verschrikkelijke. Ja, verschrikkelijke. Ach, wat heb je toch een droge hoest. Hey! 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 Hey, kom van de daken! Van de daken! Waarschuwen niet meer! Kom eraf! Tot de puntjes op, puntjes op. Wezen met de pijn. Ja, vrienden, je lacht je te barsten. Laat me alleen met jou kunnen drinken. Een glimlach, dat wordt pure parodie. Niemand die gelukkig was en gewoon begrijpt wat ik bedoel. Laat me alleen. En de eerste de beste, die nou nog het lef heeft om 1 keer zo'n laadklep open te doen, die krijgt onmiddellijk 6 weken zwaar van me. Is dat begrepen? Ja. Mooi. Dan wens ik jullie wel te rusten. Zo nou en dan maak je even tjerken. Dan ik nog gewoon even zin hoor mensen. Nou, klaar, ik doe dit waarom, want dat oorjas geeft me niks. Wij gaan er los. Ik moet even de les pakken, want ik weet natuurlijk net alles uit de hollen. Hij loopt je vlakbij.